Omdat ik cultuurredacteur ben wij vanzelfs in douane maar van hoe doch wij aan zijn rug doen al die activiteiten in Friesland. Als je wist dat er wel haast 400 activiteiten binnen, dat is eigenlijk geen douane. En het oren, Friesland staat centraal, maar wat weet ik eigenlijk van Friesland? En dan ben ik wel cultuurredacteur en dan denken de meesten van nou ja, dat is een heel soort van Friesland. Maar ja, ik heb zelfs ook niet blinde vlekken. En toen dacht ik van, als je nou een kwakkalender maakt ziet, dat op alle dagen onjonsteert wat er te redden is in Friesland, dan kunnen we aan al die meerskipsprojecten rugdwaan. En ik dacht, en als we aan de achterkant alle dagen een weetje over Friesland schrijven, dan is aan de avond hier, dan heeft gewoon volle meer, dan wist volle meer van Friesland. Het keertje komt bij de Kleesterzwaai in Frankrijk. In de 12e eeuw waren het maar door de monniken, waren dus keertst. En het wordt ze cachet, dat is een Frans woord voor baljaaien. Nou, dat vielst me omkomen. Daar zit dus keertsen, kaatsen, dat zit al hier in cachet. En dat heeft hem dus stadig gewoon, dat leest al in een kalender, verspreid is maar over heel Europa heen. Nou, een Fries kind, dat is een heel bekend gezicht hier in Friesland. En eigenlijk ik wel in Europa, want en ik eigenlijk door de hele wereld, want er rennen zo'n 70.000 hinters nou om in de hele wereld. In 1913 werd het net zo, toen werden er maar 3 stamboekdiensten. Dus er dus een hele actie is er op de touw zet om dat Fries kinderen te behoortje voor uitsterven. Dat heet de kraaien met een plant, de gifsumac, en die groeit er. Wat een heel mooi plantje wees. Ik heb hem zelf nog nooit gezien, maar wel, maar op foto's, maar op internet en zo. En door blikken, dat is een heel giftig plantje. Daar kwamen ze achter omdat de bijen van Himmelen, die kregen al je uitslag op een stuit. Nou, hoe kan dat nou? Door die blikken dat er een exoot groeide. En stadig gewoon kwamen ze achter het verhaal, want om zich maar afslag te gaan van de maar, hebben ze hout beroept. Dat kwam uit Taiwan en en daaruit binnen maar stekjes groeit en zo is die struik maar daar bij de Mara gaan.